Allee, ik kan dat wel verzeren, wolmollen, wolweten, kramp in dat in de botervoet, kaki, dat in het boekje van Aldi. Ja. Ja, kom. Ja, mensen lezen dat ook niet. Ja. Zonder we mensen die gewoon dus kocht hebben. Wolweten kiki. Misschien wel wat beters gekocht. Misschien wat te anders. Maar misschien weer verkocht. Hier. Zelf. Rijwoning. Charmant hoeventje om op te knappen. Euzen. Euzen zijn stem. Toch er volgens aan de meesten. Euzen doen, lijkt dat niet hoor. Euzen moet niet willen kunnen. Oos aan doen, lijkt dat in de neuzen bloed. Kun vergeten en naar behun. Euzen weet nooit wat een vlees dat ze in de kuppen krijgen. En dat er weer een kruis aan de school gedaan. Euzen zien alles, hoor nodig te houden. Maar wil dat er ijs en zijn neus is voor naar voren. Euzen kunnen zwingen ligt vermoord. Hij zou zussen maar zielen, waardoor dat meisje er verliefd op komt. En te komen. En toen beginnen ze te veranderen. Verleugen, verhogen en te smit, bit de zak, totdat alles die schoon is weg is. Totdat het leven er heel aan zit is. En toen moet dus weer van haar beginnen. En nog een keer van haar beginnen. Ze uzen zijn vol met littiëns. Op de nieuwe week doen uzen soms pees dan bij de schooljongens op een dag minder vakantie. En als ze tot de rundkust. En de plechtige communicant, waarvan dat zijn moeder met een zakdoek de peestjes uit zijn ogen hoort. Op een andere week zijn het like soldaten die elke keer weer een oorlog dragen met die betonmuurs en open zand voor de deuren. Heel dan komt dus een dof aan. Maar dus klaagt hij zo niet. Woon hier tot de werk achter los gevaar versnakt. Of het er klem op onder zijn pan krupt en door de muren groeit. Of het er kool in de school woont. En dat er water in de kelder staat. Een nus had nooit mam nog waar te vragen. Een nus onnemrachtig. Dus er is gewoon even te zien hoe dat dus elkaar recht op. Met in het tot hem eruit versleten planche. En enkel glas die ruttelde in de raam. En deuren die piepen en kern van de reumatisme. En krom gedrongen pin die hier een boel toepoen. De betere dat je niet weet hoe dat er daar en al die jaren niet aan hangt. Kamers waar dat er van alles is gebeurd. En al dat je nu nog ziet is een draadje langs de muur. Donkerder waar dat vingers eraan heen getrokken. S'nachts en nu met tot boekjes nachts. Kalders met het min een lampen die een gloorte heeft. Zomer, winter fris en met een beetje chance drogen. Ideaal voor droge jongens en heb te sluiten. En niet zo stom geweest. Zo'n zo lange toes mee. Ik heb de weu, zie je dus, verloren geloof. Laatst uit de straten. Alles toegeroeid en run, like zwarte huid. Van lange geleden. Van mensen die op een bepaald moment wokpeesden dat dat dus thunder was. Merci.